Gemeente, geloven, dat is ermee rekenen dat God doet wat hij zegt en dat niets voor hem te wonderlijk is. God moeten we niet afmeten naar onze bekrompen maatstaven en beperkte mogelijkheden. Daar hoeven we niet eens een groot geloof voor te hebben. Daar moeten wij het geloof in een grote God voor hebben. En zo komt God vandaag in woord en sacrament ook op ons af. Ook op mensen die nog niet in hem geloven. Neem je mijn woord wel ernstig? Als ik zeg, ik heb geen lust in uw dood, maar daarin dat u zich bekeert en leeft, dan meent God dat. Waarom verdenkt u mij dan als ik u beloften geef? God heeft ons heden allemaal op het oog. Kinderen naast papa en mama, jeugd, tieners, ouderen, ambtsdragers, ons allemaal. Hij onderhoudt ons leven en hij zegt, ik ben de Heere uw God. Waarom blijven we ons dan verharden in ongeloof? Verdenk mij toch niet langer. Verdenk mijn gewilligheid niet om u te ontvangen en u te redden. Je bent gedoopt en betuigd, ik heb betuigd en verzegeld, jouw God te zijn. Hebben we de schuld wel eens naar ons toe gekregen? Want dat is de bedoeling onder de verkondiging van zo'n ruime evangelie. En dan gaat het pijn doen van binnen. En dan ga je zien, o God, ik heb gezondigd. Ik heb om uw gewilligheid gelachen. Ik heb het weggeredeneerd. Net als Sarah. Je kunt je niet meer verschuilen achter het tentzeil van al je ongeloofsredeneringen. Het hoge woord moet eruit. Ik ben schuldig. Heren, ik ben schuldig. Ik ga voor de bijl. Ik loop vast met mezelf. Hoe komt het weer goed tussen u en mij? Wat een onmogelijkheden kunnen er zijn van onze kant. Maar, gemeente, het doopwater vloeide. Het bloed van Jezus Christus. Hij zegt, mijn offer is volkomen. Het recht van God is bevredigd. De eisende en vloekende wet is vervuld. Zie op mij. Ik ben de goede herder. Maar hoe zal ik dan in hem geloven? Ik wil wel, maar ik kan niet, zegt misschien iemand. Ja, herkent u dat? Is dat echt zo? Nou, dan is de tekst van vanmiddag wel helemaal bijzonder voor u. Zou voor de Heere iets te wonderlijk zijn? Zou ik niet doen wat ik heb beloofd? Ja, dan breekt je hart. Dat overweldigende woord wekt geloof. En u staan, want ik geloof, Heere. Maar kom mijn ongeloof te hulp.
Ik geef me over in uw doorboorde handen. U bent zo trouw, Heere. En zo stijgt een mens boven de klamme mist van het ongeloof uit.